Boksen, paardenraces, golf, Formule 1, Newcastle, Ronaldo. En straks misschien zelfs de hoofdprijs, het WK in 2030. Done deal, it's already done. Saudi-Arabië steekt honderden miljoenen in sport. These sport events move and enrich the tourism industry. Maar tegelijkertijd zijn er in Europa grote twijfels. We have to have standards. As Europeans, we've let this happen. Maar het is heel moeilijk voor ons om overal te zeggen, wij doen overal niet aan mee. Wat zit er achter die grootste plannen van Saudi-Arabië? Is het puur prestige of spelen ook politieke ambities een rol? Dit beeld kennen we van Saudi-Arabië. De conservatieve golfstaat werd in één klap steenrijk door de vondst van olie. Maar als het aan deze man ligt, prins Mohammed bin Salman, is de economie niet langer afhankelijk van olie. En is het tijd voor een nieuw imago. Now, a revolution in civilization is taking place. Het land presenteerde een nieuwe visie. Het gaat inzetten op nieuwe energiebronnen, nieuwe industrieën, een nieuwe toeristische stad en deze gigantische kubus wolkenkrabber. 400 meter hoog, 400 meter lang en 400 meter breed. We're talking about hundreds of billions, if not trillions of dollars worth of investment, not just to domestically transform itself, but I also think to become what Saudi Arabia sees itself as being the center of a new world. Bij westerse landen heeft het vooral een conservatief imago. Er staat het bekend om het schenden van de mensenrechten. Hij kan het weten. Zijn vader zit al jaren opgesloten vanwege een tweet. Kritiek is in Saudi-Arabië verboden en wordt hard afgestraft. The level of persecution has skyrocketed. For example, number of executions triples every year. The level of people who are detained. It actually included crackdowns on scholars, economists, poets, feminists, women human rights defenders, liberals, Islamists, non-Islamists, like all parties. En herinner je je deze zaak uit 2017 nog? Washington Post-journalist Khashoggi wordt vermoord in het Saoedische consulaat in Istanbul. Mohammed bin Salman zou verantwoordelijk zijn en van dat imago wil de kroonprins af. Shaking hands with politicians didn't make it. Paying money, transactions, arms sales still did not do the job. So they're thinking, well, let's go to sports and culture. These sport events move and enrich the tourism industry. يعرفون السعودية معروفة أصلاً من الأساس بس فرض الله وأنه كويسة يعني. And there is so much more to come. One of the things that the Saudi Arabian government is mindful of is the potential for a new Arab Spring, for domestic upheaval. And so, in essence, it needs to give that young population what it wants in return for, and this is the crucial thing, it's a bargain, a new social contract, whereby women can drive and go to football matches, they can hold senior positions in industry, they can watch top-class sport, they can go on holiday to fantastic tourism resorts inside the country, but don't ask questions. En dus zijn er ook twijfels over de intenties van prins Mohammed bin Salman. Critici denken dat hij sport misbruikt, zodat er minder vragen worden gesteld over schendingen van de mensenrechten. Sportswashing noem je dat. Saudi-Arabië investeert honderden miljoenen in voetbal. Ronaldo speelt in eigen land en Messi promoot het. En in het buitenland kocht Saudi-Arabië de Engelse voetbalclub Newcastle. En het werkt. Saudi-Arabië is ineens populair in Newcastle. En dus blijft kroonprins Mohammed bin Salman FIFA-baas Infantino opzoeken. En dat heeft volgens critici verdacht veel weg van wat Qatar probeerde met het WK in 2022. Sportswashing. Saudi Arabia is thinking that these kind of investments will, one, whitewash their reputation and see if people can forget about the war in Yemen, the blockade, the humanitarian disaster, and all of the atrocities that the Saudi government has been involved in. I think in 10 years, let's say from now, they will forget about Khashoggi, but they will know and remember these teams. They will remember these influences of the Saudi government. So it will work, whether we like it or not. We duiken even in de geschiedenis van de sportswashing.
De Olympische Spelen van 1936 gebruikte Hitler volgens historici voor propagandadoeleinden. En het WK-voetbal van 1978 in Argentinië. Het evenement zou dictator Videla goed uitkomen, want minder aandacht voor mensenrechten schendingen. Maar ook recenter, 2014. Sport wordt eigenlijk altijd gebruikt om het organiserende land te promoten, ook in westerse landen. En nu zijn het vooral de golfstaten, die ook flink in Europa investeren. Kijk even mee. Qatar zit diep in voetbal en de Formule 1. Net als Bahrein iets verderop. En de Verenigde Arabische Emiraten zitten er ook in. Maar het valt in het niet bij de ambities van Saudi-Arabië, dat nu het WK voetbal wil organiseren samen met Egypte en Griekenland. What's really interesting about this triumvirate is that Saudi Arabia is offering, so it seems, to pay for all the stadiums and all the infrastructure that Egypt and Greece will need. It is about a new Saudi Arabia, center of a new world order, a powerful Saudi Arabia, extending its influence into countries like Greece and Egypt to have power and control in the Eastern Mediterranean. En dus, als kroonprins Mohammed bin Salman de FIFA-baas Infantino opzoekt, gaat het om veel meer dan alleen voetbal. I tend to think that contemporary use of this term sportwashing is simplistic, possibly naive, but in my view, actually quite dangerous, because what Saudi Arabia is effectively engaged in now is to become the center of a new world. Dit is Gamers 8, een van de allergrootste e-sports competities wereldwijd. Gehouden in Riyadh, de hoofdstad van Saoedi-Arabië. Want ook e-sports staan centraal in de visie. Zo kocht Saoedi-Arabië voor een megabedrag van zo'n 1,43 miljard euro twee van de belangrijkste e-sportsbedrijven. ESL Gaming en Faceit. Saudi-Arabië heeft de grootste onafhankelijke partij binnen e-sports opgekocht. En dat is een toernooiorganisator, dus dat houdt in dat indirect hebben zij dus eigendom over heel veel toernooien en het circuit van een aantal verschillende sporten. Het prijzengeld van meer dan 40 miljoen euro wordt verdeeld over de verschillende games. En dat stelt het Nederlandse team Liquid voor een lastige keuze. We zijn een internationale, wereldwijde organisatie. Dus wij spelen in China, we hebben te maken met Saudi-Arabië, we hebben te maken met Rusland en Oekraïne. En te maken met staten in Amerika die abortus in willen trekken. En wij proberen daar gewoon op onze eigen manier ons tussen te navigeren. En doen daarin zo goed mogelijk ons best. En dat is een bekend dilemma in de sport. Deskundigen zeggen dat Europese sporters steeds minder te zeggen hebben binnen de internationale sport. And I'm thinking particularly now of the FIA, which is the world governing body of motorsport, always governed by European, based in Paris. And late last year it got its first non-European president, a Q80. And already we see this Q80 president seeking to put restrictions on, for example, what drivers can say about causes and about issues they feel strongly about. Team Liquid maakte een kritisch statement over hun bezoek en gaf een deel van het geld aan een goed doel. Maar afzeggen? Het is heel moeilijk voor ons om overal te zeggen, wij doen overal niet aan mee. Dan weet ik niet hoe je Team Liquid zou kunnen laten bestaan binnen e-sports. I think the people who involved in this sports washing machine in Saudi Arabia is basically complicit in the crimes that the Saudi government is doing. Because they know in advance, they have been told, it has been documented by every international organization. Maar hoe zeg je nee tegen ongekende sportbudgetten? De Spaanse Supercup kwam voor bijna 150 miljoen in handen van Saoedi-Arabië. En dus stapten de beste Spaanse ploegen de afgelopen jaren in het vliegtuig naar Riyadh. I'm not saying that only democracies should host sports events, but at the same time, we have to have standards. You cannot just allow somebody to host the sport event, but at the same time, they use it, commit crimes, silence people, arrest people in these sports events. Kijk je naar de plannen van Saoedi-Arabië, dan is dit nog maar het begin. Kan Europa hier nog iets tegen doen? As Europeans, we've let this happen. If we don't act fast, and I'm talking about within the next 5 years,
Europeans will increasingly lose control and will increasingly find themselves with less influence over global governing bodies, and that then plays out in terms of where events are hosted, what the rules are that competitions are played according to, what kind of ethics and morals are applied when awarding hosting decisions. So we are at a pivotal moment in the history of sport. It's not to boycott Saudi Arabia, but actually to pressure Saudi Arabia into being open, into being free. And that's what we need. Wij blijven dat natuurlijk voor jou in de gaten houden. Wil je nou niks meer missen van onze video's? Abonneer je dan op dit kanaal.